deze kleur, fijne geur. Je bent een flirtstring in een PSV-shirt. Kijk daar, kijk haar, kijk haar, dus kijk haar, tja. Kijk eens naar die type. Mami heb het eigen tattoo vers op de pony. Ze zegt kimpie, kunnen me even skippen uit mijn broekie. Ik zeg je, mami, mami spring uit die broek. Doe maar vlug, mami, buk, mami, kimpie. Hou niet van wijven die te rustig doen. Dus doe maar sneller, help jezelf, zet je vinger bij je poes. Ik loop te zingen alsof ik zing in de douche. Als ik maar geen piece verloes en mijn pik push in je anus. Van Campy's Mainers, ben nog niet op tv, maar wat Brabant de famous. En zelfs in dans kom mijn strand aan entertainen. Ze voelen me ten, omdat dit ding is.